Welcome, this is the Energy Vibration Lezing for the Steenbok Sun, Moon and Rising sign. Het is the derde week from September 2017 and the week begins from the 18th until the 24th. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun van iedereen. Het is de week van de zot. De zot is de energy vibration van de lucht en de zodiac energy van de aarde ook. Dus dit is zeer positief voor jullie. Jullie hebben absoluut geen regrets. Results is jullie think, whatever, this was a lesson, okay, it is over. Ik wil verder met mijn leven, weet je. Je zit vooruit om te kijken en niet achter om te kijken om iets, weet je. Je probeert je leven om gewoon op te pikken en verder te gaan. Whatever de situatie is. De number energy vibration, ik weet het niet meer. Als ik had het gegeven, is de number 10. Number 10, a new beginning. The zot and a new beginning, number 10. Number 10. Number 10, ja. Op maandag hebben wij de koningin van de cups. Dat is een vis, crave of a Sagittarius. En dit is echt een goed family connectie. Whatever it is, this is a zeer good, positive family connectie. This is zeer positive, whatever. Als je hebt een relatie met een van degene of met de Sun, Moon and Rising sign, that wordt a positive family life, oké? Als ik ga even verder op dinsdag, als je bent op, je wacht op goede nieuws. Goede nieuws komt naar jullie dames. Oké, en deze nieuws dat je bent, dit is iets wat je wacht op. Goede nieuws komt op dinsdag naar jullie naartoe. Dit is nieuws dat je had verwacht. Het is nieuws dat je moet. Het is nieuws dat echt je bent van plannen op zoek. Ja. Als we gaan even verder, dat was positieve nieuws komt binnen. Jullie krijgen 3 boodschappen. De boodschappen is dat je gaat even weg van een relatie. Sommige van jullie, en dit is op woensdag, maar het is de overkoppeling van de week dat je gaat weg van een relatie. And whatever the relatie was, sommige mensen verlaten de relatie achter. Sommige mensen vinden dat het is niet wat ik had gedacht. En je gaat even op zoek naar iets beter. Of niet. Je gaat even zeggen, ja, dit is niet wat ik verwacht. Dit is niet de afspraak. En je gaat even verder op zoek naar iets anders. Op donderdag en nog een 3 dubbel. Voor sommige mensen, dat was iets dat was injustice. En injustice dat is gebeurd en justice komt binnen. Er is echt een injustice van iets dat is gebeurd. En nou justice komt binnen. En daar ga je even zien dat nou nieuw kans, nieuw opportunity komt in je leven. Een nieuwe beginning. Heel veel mensen krijgen een nieuwe beginning. Dat was iets dat was onjust. Het is zoiets als iemand, misschien een waterman, een weeskal of een tweeling of iets gedaan. En justice komt binnen. En staat justice binnen. Whatever de situatie is, je gaat even zien dat whatever injustice dat deze vrouw, je kan een weeskal, een tweeling of een waterman mensen deed, justice komt binnen.
En bring balance to deze situatie, oké? En daar is gewoon positive new beginnings en nieuw kans komt op. Op vrijdag sommige mensen gaan weg voor later. Iemand die is in Aries, Ram en Leo. Sommige mensen gaan weg, lopen van een Ram of een Leo. En sommige mensen krijgen justice hiervan. Oké? Soms kan het ook een boodschap. Maar het is een Ram. Ik zie een Ram en een Leo. En jullie behind dat situatie. En jullie krijgen justice hiervan. Jullie behind de situatie en krijgen justice hiervan. Whatever was de situatie, jullie hebben echt een overwinning hier van deze Ram, Leo of boodschappenmensen. Sommige mensen gaat connect met de boodschappenmensen. Sommige mensen gaat justify tegen de Ram en Leo mensen. Je gaat even weglopen van dat relatie. Whatever it was, it could en whatever it was, je gaat echt je gaat echt hier met recht opstaan en zeggen, nee, dit niet meer en afgelopen. Je gaat echt het brengen tot een eind, whatever it was. Als ik ga even verder, we hebben de energy vibration van de 9 van Pentacles. This is zeer positief, whatever de 9 van Pentacles is. We hebben een situatie van de boodschappen komt binnen om je te even laten weten over deze 9 van Pentacles, which is zeer positief. Oké, whatever de situatie is, je krijgt informatie dat geld komt naar je toe op zaterdag. En nog 10. Einde van alle leugens en alle bedriegen, lie en you were stabbed in the back. And now begin je leven om te flow. En nou vind je de innerlijke moederlijke kracht. En voel je nurturing voor jezelf. Omdat deze negative energy is eindelijk beëindigd. En je kan je leven oppikken. En oppakken. En op een nieuwe start. En dit krijg ik voor jullie Steenbok vrouw. Dat whatever de situatie was. Eindelijk kan je nou je leven oppikken en op een nieuwe weg in je leven, een nieuwe start in je leven. Dit is een zeer uitgebondig lezen, want daar is zoveel informatie. Whatever de situatie is, sommige van jullie hebben een relatie met een kreef, een vis of een scorpionnetje, which is een positieve relatie. Dat kan je zien op maandag. Op dinsdag goede nieuws komt voor de dames. Het is een positieve tijd voor de dames in deze week. Goede nieuws komt voor de dames op dinsdag. In de middel van de week. Je hebt de energie van de geliefde. Sommige mensen gaat even weg van een relatie dat je vindt dat was niet van jou. Donderdag, whatever injustice dat iemand heeft gedaan. Iemand dat is een waterman, weeskal of tweeling. Dat komt in balance. Justice gaat daar binnen staan. En dan krijg je een leuk opening, een good positive ending voor wat negatieve dingen. Dus het is een week van liefde, maar yet een week van the injustice word justified. En dit is best wel goed. Je krijgt een nieuwe beginning en een fresh start. En dit is zeer positief. Whatever de situatie is best wel een nieuwe beginning. Een echte fresh start dat komt op. Whatever the negative, whatever the injustice. Now krijg je een nieuwe beginning en een fresh start. Als we gaan even verder. We hebben de energie van Archangel Metatron. En je moet even invoke Archangel Metatron. En dat kan weer de droomtijd of dat kan weer op de right manier. Dus het is zeer positief voor heel veel mensen. Dus dames en heren, whatever de situatie is, ik wens jullie een zeer
zeer positieve tijd. Whatever de situatie is, je gaat even zien wat positieve dingen in je leven komt. En ik ga het even zeggen, dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve tijd voor whatever de situatie is. Ik wens jullie heel veel positieve, uitbundige geluk in je leven. Tot de volgende keer.